vind het ontzettend na voor je wat er gebeurd is. Ja? Ja. Ik dacht dat jij er ook niet zo voor was. Ach, Iris, je moet begrijpen dat het voor mij ook niet altijd even gemakkelijk is. Ik bedoel, we werken al zo lang samen. We konden altijd vrij goed opschieten en dat kunnen we nog steeds. En ik vind dat ieder mens vrij moet zijn om te kiezen. En als jij verandering kiest, dan moet je dat zelf weten. Het is heus niet dat ik het niet begrijp, want ik vind het zelf ook een hele aantrekkelijke man. Maar ik weet niet of het nou zo verstandig van je was om hem mee te nemen naar die feestavond. Ja, je weet hoe hard hij is. En om hem dan overal alleen de schuld van te geven, vind ik ook niet helemaal eerlijk. Ja, misschien had hij ook liever zelf Maar gaan. je wilt toch niet zeggen dat alles de schuld van anderen is? Ach nee, hier is natuurlijk niet. Maar wees nou eerlijk, je was er zelf de laatste tijd ook niet helemaal met je hoofd bij. Niet dat je het aan kunt doen, want zulke dingen gebeuren gewoon. Maar het betekent wel dat ik af en toe een stap harder moest lopen. Ja, je liet gewoon de dingen liggen. Ik heb wel overwogen om er wat van te zeggen, maar dan is het altijd maar afwachten hoe een ander daarop reageert. En omdat we al zo lang samenwerken, wil ik geen ruzie. Ja, ik weet niet hoe jij dat voelt, maar zo denk ik er in ieder geval wel over. En misschien heb ik dan wel helemaal bij het verkeerde eind, maar dan ben ik toch maar blij dat ik wat gezegd heb, want dan kun je later nooit meer zeggen dat ik niks tegen je zeg. Nou, Iris, ik ben blij dat we even fijn hebben kunnen praten. En je weet het, hè, als er weer eens wat is, dan kom je gewoon naar me toe. En ik ga nou naar personeelszaken om over dat ontslag van jou te praten. Oh ja, ook dat nog. Mevrouw Van de Oude, mag ik u nogmaals bedanken voor de fantastische avond die ik heb gehad. Had ik je gezegd dat je binnen mocht komen? Ik zag dat u op het moment niets te doen had. En, Ik ben even mijn nagels aan het lakken, George. Trouwens, wat was er zo fantastisch gisteravond? Jouw speech, die vechtpartij of dat ene foxtrotje wat we gedanst hebben. Onze dans niet geheel onopvallend gebleven. Dit kan het begin zijn van iets moois. Wat bedoel je niet onopgevallen? Uw vader heeft een tijdje naar ons staan kijken en als ik me niet vergis, was hij hier uitermate tevreden over. Dan heeft hij zeker niet gezien dat jij Hanne niet thuis kon houden. Daarvoor wil ik me oprecht excuses aanbieden. Ik had u nooit mogen zoenen, want dat is gebeurd voordat ik er erg in had. Maar ik kan u wel vertellen dat dit heel mooi voor me was. Nou, ik kan je bij deze vertellen dat het genoegen niet wederzijds was. Ik vond het eerlijk gezegd wel een gênante vertoning. Mijn eerst half dronken voer en daarna die zweterige opdringerigheid van jou. Om u te laten weten dat mijn excuses menen zijn, wil ik u uitnodigen voor een dinertje in een uitstekend restaurant hier in town. Met een aflopend bezoek aan de opera. Een studievriend van mij heeft 2 kaartjes voor Pavarotti, de bekende sopraan. George, wil je mijn jas even aangeven? Ja, Het is vriendelijk aangeboden en de stroop was hanteerkundig, maar helaas. Ik moet er vandoor. Doei! Als Pavarotti nou een tenor was geweest, had ik het voorstel in overweging genomen. Maar als sopraan? Nou nee. het is vandaag mijn dag niet. Eerst haar vader die mij niet ziet zitten om die herrieschoppen van Harry te vervangen voor een volautomatische droommachine. En dan zij, die mij weer niet ziet zitten. Zo, Harry, wat lopen wij hier te kniezen? Loop ik te kniezen? Ja, we hebben er wel vrolijker uitgezien. Kan ik je helpen? Is er iets wat je dwars zit? Zeg het eens, oom George. Het gaat je niks aan. Dat zijn persoonlijke zaken. Trouwens, je bent er nog helemaal niet. Ach, je hebt gelijk. Ik zit momenteel ook niet lekker in mijn vel. Zoals het er hier momenteel aan toe gaat, het zint me totaal niet. Waar heb je het over? Over die visboer natuurlijk. Die man is een duidelijke herschopper. Het is terecht dat de toegang voor hem tot het bedrijf is ontzegd. Wat vind jij? Ja. Hij
Hij schijnt overigens iets te hebben met een van de vrouwelijke personeelsleden. Weet jij er iets van? Nee. Ik ben bang dat zijn emotioneel type zo'n opgewonden standje de zaak gaat saboteren uit wraak. Tenminste, het zou me niet verbazen. Wat denk jij? Ik denk niks. Ik weet het niet. Misschien. Ik kan je vertellen, als zoiets gebeurt, vliegt hij onherroepelijk het land uit, zonder pardon. Leuk hè, met je gesproken te hebben. Ja. Tot ziens. Nou, ik ga weer. Ja. Ik neem niet vis voor die glazen. Hij gaat er aan. Ik ben niet horen. Luister nou even. Nee, ik luister niet. Doe die handen even weg. Luister dan Nee. even. Luister dan. Ik wil helemaal niet. Luister nou even. Ik had al even bij staan. Ik wil even luisteren. Ja, ben ik gek, man. Pim, luister nou even. Jouw deegmaas begint te gisteren. Nee, Pim, ik meen het. Niemand kon het te weten. En jou ben ik gestoord. Pim, help me nou. Nee, jou ben ik niet te helpen. Nou, je kunt kneden wat je wil, maar dat wil niet pakken. Ik begrijp er niets van. Wat is hier aan de hand? Deze wil niet pakken. Dat wil niet pakken. Hoe kan het nou? Ja, dat weet ik niet. We hebben niks anders gedaan dan normaal. Dat is een hoor. Dat wil niet pakken. Hoe kan het nou? Nou, dat weten we niet. Ja, dat is goed. Nou, ik begrijp er niks van. Het is nog nooit gebeurd. Wat nou? Ja, deze wil niet pakken. Hoe kan dat nou? Ja, dat weten we niet dat we het onderzocht worden. Wat hier? Wat is er aan de hand? Dat wil niet pakken. Kijk, we staan hier net te kneden hier de snik, maar we kunnen wel aan de gang blijven. Want de rest die wil niet pakken en ik heb er morgen alles van nagekeken en toen was er niks aan de hand. En ik denk hier nou al 13 jaar en dit is me nou nooit gebeurd. En hoe komt het nou maar je protectie? Ja, nou ja, het ligt erop dat de frontrijder die hier in deze zit. De machines met de eerste opzet, de oorzaak moet opkloppen. Als we de oorzaak kloppen hebben, dan moet die machines erop gaan. Dus ja, het is niks te handen natuurlijk. Een hele tijd. Weet je wel wat dat kost? Ja, Bruno, wat ben nou? Ja, dat heb je verzonnen. Zet die machine stil. Zet die machine stil. Zet die machine stil. Zet die machine stil. Als je maar net denkt dat het je zanger wordt, dit wordt oerwerken van je allen. Beseffen je wel dat er, weet ik hoeveel mensen zitten te wachten op 1400 en zontje van de oudersbomen. Ja. En Jens waar je er maar voor dat die alle je te klap aankomen. Is dat net, dan rol je je koppen. Je van je. Ik ben nummer 6. Wat dan? Wacht even. Vis! Hoe komt er nou vis in dit bassin? Ja, dat zou ik ook wel eens willen weten. Ik ken er maar één iemand die iets met vis te maken heeft. Hoe bedoel je? Ik snap niet wat anderen hiermee te maken heeft. Ik heb geen
namen genoemd, maar toevallig is hij wel degene die weet dat hij invloed vis heeft op de samenstelling van de thee. Ben je er al achter waar het van komt? Ja, er zat vis in het bassin! Vissen! Waarvoor de duivel schiet er nou vis in het bassin? Dat moet worden uitgezocht. Het vis heeft het waterverontreinigd en daardoor wil het thee niet pakken. We zullen alle 5 tomaatjes pakken en opnieuw thee moeten maken. Iris, wist al je meer van? Hoe bedoelt u? Nou, dat lijkt me nogal logisch, omdat die visboer voor jou hier niet meer komen mag. Heeft hij gewoon vraag genomen. Er hoeft er hier ik maar één verdwaalde Poolse visboer rond te rennen. Of de hele zaak die weet er niet om. Alles gaat hier altijd volgens plan. Het suikerbrood, de krentenwing, de overleden. De kadetten op, zij gaan keuren in de morgen en wachten in een lange rij geduldig op hun eten. Achter is het linkerloon, maar geen kwartier.
blij dat alles weer wat normaal is. Hè? Wat je normaal noemen. Nou ja, de rust is in ieder geval weer een beetje weergekeerd. Nou, niet voor mij. Eerst kijkt iedereen me aan met de nek aan vanwege de ruzie op het feest. En nu word ik de schuld van haar vanwege haar zijn ontslag. Ah, Iris, daar kon jij toch helemaal niks aan doen? Harry was gewoon jaloers. Nou, dankzij zijn stommiteit heb jij straks misschien niet met ontslag. Want ik zal van der Houden wel vragen of jij zijn plek achter de broodmachinefirma innemen. Ja, de een ziet door, de ander ziet rood. Wie zegt dat ik dat wil? Natuurlijk wil je dat wel. Straks is iedereen alles weer vergeten en is alles weer betouwen. Vind je niet dat dat voor haar geldt? Nee, nou, laten we de boel maar gaan opruimen. Het is weer mooi geweest voor deze week. Nou, dat lijkt me nou een goed idee. Op met de vrij, het weekend in. Hey. Goedemiddag allemaal staan. Hier is die andere acteur ook van weg geweest. Wat doet hij hier nou? Je weet toch dat je niet mag komen? Of kon je niet tot vanavond wachten? Gulzige graskarpen van me. Oh, Iris, ik heb grote nieuws voor jou. Oh, André, heb je nieuws voor de regering? Oh, Iris, ik ben bij jou voelen als vis in de water. Ik graag met jou die sprong in het diepe willen wagen. En ik weet zeker het gaat ons lukken die hoofd boven water te houden. Misschien is het zelfs mogelijk wij samen guppies krijgen. André, lieverd. Weet je nog van die keer dat ik vertelde dat ik gedroomd had van die vreemde man die me wakker kuste en meenam uit de fabriek? Ja, ik vind nog heel goed weten. Oh, die droom gaat nu eindelijk werkelijkheid worden. Oh, die andere gaat met die Iris trouwen, ja. Misschien wij in de toekomst samen baantjes zwemmen. Want die grote nieuws is wat die andere heeft. Is dat hij die vaste baan heeft gekregen. Hier op broodfabriek. Als nieuwe conciërge. Wat zeg je nou? Die andere heeft die baan gekregen van die zietje. Is zeer goed gewaarde van directeur. Hij mag hier schuld geven van vechtpartij en vis in bassin. Ik nu als conciërge brood verdienen. Zo ik kan Iris en kleine guppies onderhouden. Hier is in de kleine guppies. Ik dacht dat jij me beloofd had dat we ver weg zouden gaan van deze muffe stinkfabriek. Ja, maar wij ook gaan doen. Wij samen met guppies op vakantie gaan naar Zwarte Wouw. Maar denk niet. Op vakantie? Je denkt toch niet dat ik hier nog langer blijf? Of mijn hele leven als vrouw van een conciërge op een paar guppies ga zitten passen? Om er na 25 jaar als een oude uitgedroogde brokers bij kant te worden gegooid? Maar Iris, jij moet goed begrijpen. Die vaste werk erg belangrijk voor die andere. Vaste werk? Ik dacht dat jij zo vrij buiten was. Ja, André houdt ook van die vrijheid, maar vaste werk ook erg belangrijk, toch? Als je maar niet denkt dat ik hier nog langer blijf. Sinds het jubileum kijkt iedereen me met de nek aan. En dat is alleen nog maar erger geworden in Harrison ontslag. En als jij hier ook nog zou komen werken, is de maat helemaal vol. Dan André alleen die werkt. En ik thuis een beetje te verpieteren. Ach, Iris, jij mij niet begrijpt. Ik jou niet begrijpen? Ik begrijp je maar al te goed. Je hebt gewoon geprobeerd om mij fout te laten stemmen. Eerst een beetje prachtige verhalen vertellen over verre landen en mij een beetje lopen te versieren. En als puntje bepaald komt er weer meneer net zo burgerlijk zijn als iedereen. Bam, wat ben jij een gemene vicevader, je bent een visboer.
Hartelijk dank voor dit applaus. Ik neem aan dat u heeft genoten van dit nieuwjaarsspektakel. Gaat u nog even 2 tellen zitten? Dit spektakel is mogelijk gemaakt door een aantal sponsors hier in Franeker. Die zijn toch ieder jaar weer bereid om ons te sponsoren. Ik noem ze op en ik hoop dat u na afloop, als ik de rij gehad heb, even een daverend applaus geeft. Er zijn een heleboel. R.A. de Jong, Burggraaf, Ridex, De Waardmakelaars, Totaal Reclame Uithof, Drukkerij en Koffieshop Westergo, Houser Installatie, Autobedrijf A.J. de Boer, Roosma Schilders, Van der Weert Installatie, Bijlsma Hercules, Loonbedrijf Westra, Kramer Juwelier, Assurantiebedrijf Vroonaker, Levo Producten, Hema Franeker, Stijnvoort Glas, Texaco Bauma, Friso, Hotel de Valk, AVM Accountants, Arnold van der Schoot, Schoonmaakdienstverlening Niveau, Althuisjes, aannemersbedrijf Prinsbouw, Notaris Koolma, Drukkerij Druisma, de Rabobank en u heeft het in de pauze gemerkt en straks na afloop misschien nog de 4 warme bakkers. Bakker Struisma, Van de Kloek, de Schiphout en de Friesland. Dan wens ik u namens alle medewerkers hier aan de nieuwjaarsspektakel, het personeel van de Korenbeurs, een heel voorspoedig en gezond 1999. En we hopen u allemaal volgend jaar weer te zien bij een nieuw spektakel. Hartelijk dank. De foyers zijn straks open, dus de bars zijn ook open. Er is genoeg te drinken. Er is zelfs Martens Vishandel, die staat hier samen, heeft heerlijke haring en weet ik wat allemaal bij. Dus we maken er nog een leuk feestje van, zou ik zeggen. Veel plezier.